Goeie. Goeie. Ga je binnen zo wat? Ja. Ik ben er zo wat. Hoe is het? Het had een drege reis geweest, maar er komt een plek waar we wezen moeten. Ja. Even de supertacht voor u te heren. Hoe is het met jou? Ja, het is goed. Ja? Ja, ik vind me helemaal super. Hoe kwam je moeder Fines? Hoe wie dat? Ja, wij hebben ons ritueel altijd. En dat is onder de finishpoort jouw mekaar tuut. Dat is ik zo groeid had, hè? Ja. Ja. Nou, binnen haast. Ja, Nou, op naar de Fines. Ja, Jer. bedankt hè. Beste, Jer. Doeg. Hoe kwam jouw man thuis? Nou, dat voelt met mij. Ja, ik hier aardig dacht dat er nou burger was hier. Ja, en hij weer optimistisch, hij weer oerseblied. Dat Ja? het redden hier, ja. Die wel burg. Maar ik weet dat we kan blijven wel weer. Maar voeten had ik geen les van gehad. Nee. En dat bleef helemaal niet. Staan de maas, ik weer een Piet wekker. Ik ging me van om even naar Droliepta, naar het Keertsen, maar het is er net van komen. Ik zei, dan maar nog net weer voortgaan. Hij hier waas is de hele dag voort geweest en dan sneus de hele dag voort. Ik zei, dat is 9. En de andere dag gaan we weer maar een boord voort. Ik zei, ja, ik ben er ik nog. Nou? En hij doet een praten van me, want hij is mijn mantelzorger, maar het is van de andere kant zo. Het is ik wel gezellig dat er bij de tafel zit. En dan lust hij wel naar jou? Ja, eerst dacht ik, nou, het gezicht leuk, het wordt er net beter op, maar fijn, een kop koffie, dan scheelt het nou wat. Nou. Maar hier nergens last van. Als je nou nergens last van hebt, dan kan je wel weg voort. Zo werkt het met deze man. De vrouw die er net voor is, omdat het nog een keer was zo. Die dacht erin, ze zei, we bestaan het helemaal, maar... Nee, dat vind ik net blij mee. Want zo, ik ging hier wel alles vaker een handje rennen zo, en dan kwamen we thuis. En hij hier ik even van jou naar Bedaatron en dan haal ik hem op. Nou, ik denk dat hij nou naar volle laan rennen, maar ik weet het niet. Dan kan ze me wel thuis brengen met plankjes, nou. Nee, hij zei dat valt het maar, ik oefenen over wat. Nou, dat oefenen, dat is net dik geweest, ja? Dus toen dacht ik, wat zal dat nou budgetten om een dikke 40 kilometer te rennen? 84. Dan zie ik wel eens wat de verzoeking op, hè, om er wat van te krijgen. En ik kan hem net missen, hè? Maar toen lustte die net naar jou? Nee, schatje. Dat is mij, deze familie zo. Als ze het in de holle hebben, ze het net ergens anders. Ik maak op hier stinken. Toen stie hij in het land, moest hij het pisje. En hij stie in de wien op de pisje. En al die mensen langs het dik die zeiden, pakken, net in de wien pisje. Ja, maar ik zo was dit, moest je leuter naar de dik. Nou. Die mensen moesten s'avonds een leidje. Hij is eigenlijk maar zijn 60ste. Er begon te rennen en te fietsen. Doe pas. Ja, daarin werd net een tijd. Ja, ik ben in zo'n ding wat een ledbroeier. Oh, dat kan we net zeggen. Nee? Nee, Nou, alles. dat bedoelt in de vrienden van mijn tijd. Ja. Nou, daar steek ik altijd achterom. Ja. Het bijzondere aan is huid is, als het maar huid reist, het ben hele tijden stil, maar er kan opeens, ik zou maar een heel verhaal komen. En dan gaat het stilstaan en dan maakt dat eerst even kwijt. En dan heeft er het jeroer en dan heeft er het teroer en dan heeft er het oor het keertsen, oor een dwarp, oor een man, wat er beleefd heeft. Ja, dat zijn wel hele bijzondere dingen. En als je maar een man van 84 reist, want dat zijn verhalen, die heb je net maar je van 24. Nee. En dat heb ik natuurlijk door de jaren heen natuurlijk als vaak mooi maken. En dat bleef voor mij heel bijzonder. Nou, heb je 4 slachters rond. Ik zeg, de paszegels is al mooi voor de televisie. Ja, dat zijn 4 pastegels, ja. Dat staan ze altijd? Dat staan ze altijd. Ja? Dat is een plakje. En ben je alle keer alleen staande vrouw. Ja. En ik ben alle keer gek op Johannes. Ja? Nee, maar zo ver wordt het... Het is ook niks uit. is Wat hij jouw beste man. Ja, zij is net een keer. Ik maak
Ik moet wat jong spul mee naar. Ja, nou zo ben ik wel wat jonger dan ik ben. Zo kom er ik bij. Hè? Die maat win je om 60 jaar oud. 21 maart, lentedag. Wat een eind. Ja, heb het knap volhouden, Johannes. Ja, dat hebben we knap versierd. Ja. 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 Nou zullen we gewoon maar elkaar op een leger squallen, hè? Nou, toen ben ik net verliefd op hem. Want wie een grote dood niet. Johannes Bolus zijn ze dan. Hannie Bal uit de bergen. En ik wie wat met deze famke, ik kwam uit volgen. Nou, dat was natuurlijk net de meeste schijn. Dus het was heel wat oors dat je dan in zijn dorp komen. Nou ja, dan... en hij hier wel wat verkering. Hier wel een grote famkes om hen, ja. Ik heb nooit net zo wat naar hem zien. Ik kan net zeggen, maar... Ja, als ik naar hem zeg, dan heeft het wel horen. En ik kijk wel horen. Dat krijg je. Wat ja. horen? Ja, af en toe. Dat weet je nooit zonder. Nou, dat goed past. Hè? Wij maken altijd het laatste direct nog even uitslingeren, zeg maar. En bij feestjes... ja, wij mogen graag jacht uitwaan. Wij mogen graag alles meenemen. Dat was wel mij kregen. Ja, dat is bij feestmaatjes is dat, maar dat is natuurlijk ook met dit soort prestaties. Als het heel kan, dan doen we het al. Bedankt, Hoyt. Ja, dat weet ik. Dat hebben we maar bij mooi dingen met z'n allen. Hè?